Dagteksten voor donderdag 19 mei 2022. Psalm 77, vers 10. Vergeet God genadig te zijn, of sluit Hij zijn barmhartigheid in toorn toe? Vergeet God genadig te zijn, of sluit Hij zijn barmhartigheid in toorn toe? Psalm 77, vers 10. Het leerwoord is gehaald uit Romeinen 5, vers 20. Waar de zonde toenam, is de genade meer dan overvloedig geworden. Romeinen 5, vers 20. Waar de zonde toenam, is de genade meer dan overvloedig geworden. Barmhartige Heer en Heiland, Vader der Vaderen, niemand is als U, Heer, U die verheerlijkt in heiligheid, onzagwekkend in lofzangen, U die wonderen doet. Hoe kunnen wij denken dat uw genade of uw barmhartigheid zou stoppen? Dank u, Heer, dat wij weten dat u en u alleen het bent die in goede tierenheid uw kinderen leidt, uw kinderen verlost, uw kinderen genade schenkt door het bloed van Jezus Christus, die ons op zachtmoedige wijze kracht geeft, o Vader. Dank u, Heer, dat u ervoor gezorgd hebt dat wij in vrede mogen leven met u. Dat wij rust mogen vinden voor onze zielen bij u, door de dood van uw Zoon Jezus Christus. Dus u bent niet alleen onze Vader, maar we mogen u ook onze vriend noemen. Wat een eer, wat een genade. En dat wij veilig bij u mogen wonen. Dat wij weten dat u ons redt. Dat u ons geneest. Dat u ons verlost. Elk moment van ons leven. En dat wij u ook alles mogen vragen. Door uw Zoon Jezus Christus. In de overtuiging dat wij het ook zullen krijgen. Maar Heer, help dat wij het doen met ons gehele hart. Met ons gehele ziel en ons geheel verstand. Opdat wij mogen weten dat wij geen andere God hebben dan u, o Heer. Die voor ons klaarstaat eenmaal 24 uur. Die ons zelfs in de slaap rust gunt. En over ons waakt om de boze ver van ons te houden. Vandaar dat wij naar u toe komen, Heer, daar aan het kruis op Golgotha, met de zieken, de bedroefden, de noodlijdenden, de eenzamen. Zij die vandaag taken hebben die ze niet kunnen coördineren of niet weten hoe ze het moeten aanpakken. Studenten die examen moeten doen, maar angstig zijn dat u hun rust mag gunnen, dat uw geest uitgestort wordt overal waar ze zijn, omdat u alleen de koning bent. U alleen bent bij machte te schenken wat wij in alle nederigheid vragen, wat wij eerlijk en oprecht aan u vragen. En daar willen we u voor danken, Heer. Een God als u vinden we nooit meer. En u bent de enige, de waarachtige. En dankzij u mogen wij eeuwig leven beërven. Waarvoor we u willen danken. U willen loven en prijzen. En als wij vandaag mogen gaan in uw licht, in uw barmhartigheid, dat wij gerust mogen zijn, dat wij op een rots bouwen, dat ons fundament stevig staat in de Heere Jezus Christus. Dank u daarvoor, Heer en Heiland. Amen, ja, amen.